Come on, let's twist again. Nou, die twist doet het wel, maar ik moet één been stil laten staan. Het is wel een beetje het jaar van de pech, hè? Ja, dat is maar hoe je het ziet, weet je. Ik ski al 37 jaar. Als het dan één keer in de 37 jaar gebeurt, nou ja, oké, dan gaat het wel. Nee, het is niet lekker, maar het gaat goed. Vorig jaar hadden we rond deze tijd FIFA Hollandia. Wat gaat het dit jaar worden? Nou, in ieder geval straks weer FIFA hier binnen. Ja, er komt er eentje aan. Dat is echt gek. Echt gek. Nog 4 weken komt hij uit. Een waanzinnige plaat. Ik ben heel blij. We zijn de studio ingedoken. We hebben een paar hele goede nummers opgenomen. Maar er zit één knijter tussen en daar ben ik heel blij mee. Ja. Verklap maar even hoe die heet. Shalalalalala. Ik ga helemaal niks zeggen. Geniet van elke dag. Ik zal de insteek van de plaat een beetje weergeven. Iedereen loopt te zeiken over de crisis. Mensen zijn allemaal verdrietig aan het worden van alle slechte berichtgevingen. En wij hebben een happy plaat gemaakt. Wat eigenlijk gaat over geniet van het leven. En het leven is veel te kort om alleen maar zorgen te maken. Maak er een plezier van. En dat is eigenlijk de insteek van de plaat. En het refrein is gewoon zo simpel. Dat kan heel Nederland binnen 2 seconden meezingen. En dat is wat gek. Moederdag staat voor de deur. Hoe ziet jouw moederdag eruit? Ja, nou ja, ik ga sowieso mijn eigen moeder, die ga ik natuurlijk verwennen. Want daar heb ik eigenlijk wel best wel alles aan te danken. En ja, Tess is natuurlijk moeder van onze 5 kindjes. Dus die moet ook verwend gaan worden. Ik ben bang dat ik gewoon een hele drukke moederdag ga krijgen.